En na de clash van afgelopen woensdagavond, waarin het een werkelijk fantastische avond hebben meegemaakt met een schitterende ambiance, even wat minder spel, hebben we nu weer de competitiewedstrijd en wel tegen FC Rijnvogels. Die staan helemaal onderaan, maar dat zegt helemaal niks, Roeland. Nee, want ze hebben van de week ook Cambuur 89 minuten op de nul gehouden. Dus dan kun je wel wat. Dan kun je inderdaad wel wat. Wat kan die ploeg? Nou ja, ze spelen compact en dat doen ze een beetje rondom de middenlijn. En als zij de bal hebben, komen ze er snel uit. Ze kunnen het spel snel verleggen. Dus dat is hun kracht. En ik denk tegen Scheveningen hebben ze gewoon een aantal goede kansen gecreëerd. Hadden ze gewoon moeten winnen, wat ik gezien heb. Scheveningen is natuurlijk ook niet de minste ploeg. Dus ik denk dat wij onze borst moeten nat maken voor daar. Ja, precies. Ik las vanmorgen toevallig in de Stentor een artikel waarin ook een zinsnede stond. Dat ploegen die over het algemeen het meeste balbezit hebben, dat die 1/3 van de wedstrijden winnen momenteel. En dat ploegen vanuit de verdediging denkend en omschakelend, 2/3. 2/3? Ja. 2/3. Ja, het speelt ongetwijfeld ook wel wat gelijk, maar zeg maar, ja, dat waren de statistieken. Ja, dan moeten wij in ieder geval zorgen dat we bij die 1/3 horen. Maar aan de andere kant, ja, daar heb je wel gelijk aan. En hetzelfde wat ik van de week ook zei tegen PEC Zwolle. Ploegen die reactievoetbal spelen, dus die een tegenstander opvangen, ja, die kunnen dat wat makkelijker doen. Dat kost minder energie. Wij willen op de aanval spelen, dus we willen veel druk, de bal snel terugveroveren. Nou, dat kost ook meer energie, maar dat is ook gewoon moeilijker. Dus de bal hebben is moeilijker dan de bal niet hebben. Dat is een gegeven. En vandaag gaan hun waarschijnlijk reactievoetbal spelen en wij moeten er doorheen voetballen. Alleen de manier waarop wij er doorheen kunnen voetballen vandaag, want er liggen echt mogelijkheden, dat ligt ons wel. Dus nu gaat het erom dat wij de juiste keuze maken aan de bal, vooral ook zonder bal, goed positie kiezen. En dan weet ik gewoon dat er vandaag gewoon veel mogelijkheden liggen. Waarbij we toch wel een sterk houder als Harry Pinacci helaas missen. Klopt, ja, dat is ook vervelend. En niet alleen Harry, ook Heiko is geblesseerd uitgevallen na woensdag. Ja, en dat is gewoon vervelend. Maar aan de andere kant geeft dat ook weer kansen voor andere spelers. Dus ja, die zullen vandaag ook moeten staan. En we zullen met elkaar vandaag moeten zorgen dat we een heel goed resultaat gaan halen. Wie gaat die rol van Heidi Pinacci overnemen? Nou, dat wordt net als woensdag wat dat gewoon Koen. Dus die gaat met de punten achter spelen. Joran die gaat naar de zijkant. En Maurice gaat vandaag op 10 spelen. Achter Frank Heus en Denis Sebas. Oké, we wensen je namens DVS TV en alle supporters ook weer een fantastische wedstrijd. En heel veel geluk. Dankjewel. Okay. Scheidsrechter Serik geeft het beginsignaal. Het bekende fluitje. De wedstrijd DVS 33. Tegen FC Rijnvogels is begonnen. Roland de Vries, Maurice de Ruiter. Kuijvelda, inderdaad, overtreding van Ricardo de Vlucht op. Maurice de Ruiter, vrije trap, DVS. Joran Pot. Weer lopende mensen. Hij geeft hem prachtig terug, Maurice de Ruiter. Zeer goed gezien van Maurice de Ruiter. Dat je dat in vogelvlucht zo snel kan beslissen. Om zo'n paasje te geven naar Kuijvelda. Maar die raakte de bal. Helaas voor DVS 33 niet helemaal goed. Basiel Camara. Roald de Vries trekt naar binnen. Prachtige paas. Schitterend schot. Kuijvelda. Heel mooi. In de 13e minuut. Kuijvelda kan daar koppend net bij. Al Haidar, wat doe je nou? Daar heeft hij vreselijk veel geluk en biedt zijn excuses aan de hele verdediging, aan de hele ploeg. Hij aarzelde daar. Camara kijkt. Velda. Weer dat balletje eroverheen. En twee spelers. En ja! Ja, ja! Ja, natuurlijk! Dat moet je altijd aan Maurice de Ruiter overlaten. Fenomenaal zoals hij dat doet. Beide spelers, Frank Heus en Maurice de Ruiter, die daar alle vrijheid kreeg. Die balletjes net even over de verdediging heen. Dat levert al heel veel gevaar op. Maar als Maurice in zo'n positie komt, dan wordt het of een lopje of een chip. In dit geval een heerlijk lopje. Stand 1-0
in het voordeel van Davies 33. Messenmaker. Hey, totaal verkeerd. En oh, wat een heerlijke poging van Maurice. Had beter verdiend. Wat een foutje van Peter Messenmaker. Zo help je je ploeg niet langzij. Joran van Zanten. Van Zanten. Weer lopende mensen. Had gekund die paas op Kai Velda. Heel mooi. Mooi. Maurice de Ruiter. Wat gaat er gebeuren? Ja hoor! Hupsa! De 2-0. Prachtig uitgespeelde aanval. Maurice de Ruiter. Niet zelfzuchtig. Gewoon Sabas aanspelen. En die had hem voor het intikken. 2-0 in het voordeel van DVS 33. Via een werkelijk wervelende aanval. Heel, heel mooi. Wat gaat hij doen? Schiet in de muur. Kei en keihard in de muur. Levert geen gevaar op. Die balletje weer op de lopende Frank Heus. Dat begint toch langzaam maar zeker wel te werken hoor. Dat loopwerk. Leek een hensbal. Nu toch een overtreding van Kevin Wijmer ten opzichte van Kai Velda. Joran Pot. Schiet eens. Oh, die bal die gaat 20 centimeter over de deklat. Basiel Camara. Camara, Velda. Prima paas. Heus. Ja, ja. En via Dennis Sabas op een heerlijk moment. 8e minuut moet ik zeggen. In de tweede helft. 3-0 voor DVS. En Sabas bewijst dan toch zijn waarde. En prikt er toch even 2 in. Heel goede voorzet. Mooie assist. Van Frank Heus. Prima. 3-0. De wedstrijd lijkt beslist. Maar in het voetbal weet je het nooit. Frank Heus. Ja, inderdaad. En daar komt de vierde aan. Nee, oh Frank Heus die daar helemaal alleen voor de keeper komt. En hier DVS zomaar op 4-1, 4-0 had kunnen brengen. Kai Verhagen. Kai Verhagen, mooi schot. Maar ook die belandt naast de paal. Geen buitenspel. Dacht er even aan. Kai Velda. Shabas, goed gezien. Paas op Maurice de Ruiter brengt kinderlijk eenvoudig die bal onder controle. En gaat wil een 1-2 met Frank Heus doen. Maken. Maar daar toch balbezit. Dennis Sabas. Oh, ik wou net zeggen. Tekent voor een hat-trick. Maar nog net niet. Misschien zometeen. Slechte dag voor Katwijk natuurlijk. Prachtige paas. En daar komt hij. Jo, wat een enorme kans. Rijnvogels staat bekend als een ploeg die heel veel kansen nodig heeft. Maar deze moet je gewoon maken. Niels van Veen. Havenaar. Geeft hem mee aan Ampong. En nu een schot. Joey Zandbergen. En hij tekent hier de 3-1 aan. Prima. Prima schot. Goede aanval. Goede inzet. Mede door Ampong. Ook nu weer. Een poging. Een schot van Job Verhagen. Frank Heus. Prima paas naar Koen Vloedgraven. Die recht in de zon kijkt. En nu Kai Velda. Oeh, ja. Het is gek genoeg. Ondanks 3-1. Nog steeds spannend. Een gevoel van spanning. Kunnen zomaar op 3-2 komen. Zeker met zo'n Job Verhagen in balbezit. Goed meeverdedigd Kai Velda. Maar ook mooi meegedaan Zandbergen. Nog steeds daar. Rijnvogels. Oh. DVS. Het is niet te geloven. Wat doe je nu? Havenaar. Hoe breng je een tegenstander zo weer terug in de wedstrijd? En dan deze kans. De zoveelste van Rijnvogels.
Frank nog steeds in balbezit. Zet die bal daarvoor. En, oh, bijna. Maurice de Ruiter. Dat gebeurt hem niet zo vaak. Met zijn hoofd. Prima. Ja, daar komt weer een corner van Rijnvogels aan. DVS 33, die zichzelf enorm in moeilijkheden heeft gebracht. En dit kan zomaar weer een doelpunt opleveren. En dat zou zomaar 2-3 hebben kunnen worden hier. Ja, en dat is Benjamin Roumillon natuurlijk. Op volle snelheid gaat hij nu op het doel. Wat gaat hij doen? Wat gaat hij doen? Hij gaat scoren! Benjamin Roumillon! Wat is dit heerlijk voor dat jong uit Apeldoorn. Hij is er hoor. Ja, ja. Hij maakt hier de 4-1. Ja, dit is natuurlijk, dit is een trademark van hem. Hij pikt die bal door zijn enorme snelheid eventjes van een Rijnvogels speler af. En hij gaat op snelheid door. Had de bal ook best wel kunnen afgeven. Denk ik aan Frank Heus of Maurice, die liep ook mee. Maar hij dacht, ik wil hem maken, ik wil hem maken. Ik ben door DVS 33 niet voor niets gehaald. Ik wil laten zien wat ik kan. En hij kan veel. Hij kan ook een doelpunt maken. En brengt DVS 33 definitief in veilige haven. 4-1 is nu de stand. En dat zal ook waarachtig wel de eindstand worden. Voor de analyse van deze wedstrijd, Hein van Heek. Welkom voor DVS TV, de trainer van FC Rijnvogels. Welkom. Ja, welkom. Oké, en Roland Terberg. Welkom. Dank u wel. Oké. Hein, wat voor wedstrijd heb jij gezien? Het was in de eerste helft heel veel ruimte. Ontstond er eigenlijk op het veld? Ik denk een hele knotsgekke wedstrijd. Ik denk dat wij twee grote kansen kregen op 1-0. En toen maakten zij, toen kregen we het moeilijk met vooral lopende mensen van het middenveld. En ze maken terecht 1-2-0, 3-0 en ja, ze hadden nog wat kans op denk 4-0. En dan was de wedstrijd helemaal gespeeld. Ja, dan kantelt het toch een beetje. Ik denk dat zij denken, hij is gelopen en we maken 3-1 en we krijgen nou, denk 300% kans op 3-2. En dan moet ik het nog zien. Ja, dan is het wachten op de counter dat ze het afmaken bij 4-1. Ja, inderdaad, dat heb je goed gezien zo. En ik dacht dat het ook een beetje te maken had met die bekerwedstrijd tegen PSC Zwolle. Want sommige jongens zaten er behoorlijk doorheen in de tweede helft, Roland. Nou, dat heb je goed. Maar kijk, het gaat er ook om wat leef je de eerste helft. Hè? En terecht, we kregen twee kansen tegen in het begin. En ik denk dat we daarna gewoon heel veel energie in die wedstrijd hebben gelegd. En een aantal goede kansen hebben gecreëerd. Een paar mooie goals gemaakt. Volgens plan wouden we met name vanuit de tweede lijn lopende mensen creëren. Dus Mauritius speelde erachter. En die loopt bij de eerste goal loopt hij ook uit die lijn, loopt hij daar weg. En vervolgens zie je ook bij de tweede goal legt hij hem breed. Ja, dan kom je in de rust kom je bij elkaar. En dan weet je ook gewoon van op het moment dat we nog een goal gaan maken, dan ga je de benen van woensdag wel voelen. Dus we hebben afgesproken, we gaan vol op zoek naar die 3-0. En dat heeft de ploeg gedaan. We maken 3-0. En ja, misschien hebben ze het iets te letterlijk genomen van dat dan de wedstrijd beslist was. Maar ook na die 3-0 staat Frank Heus nog alleen voor de keeper. En had je het 4-0 kunnen maken. Ja, wat er daarna gebeurt, komen we te ver achterop te zitten. We lopen te veel achteruit, de linies komen te ver uit elkaar, we kunnen de bal niet meer houden. En ja, dan komt er een slotoffensief van hun kant. Ja, en dan hebben we het inderdaad gewoon heel erg moeilijk en was het alle zeilen bijstellen. Maar ja, ik moet eerlijk zeggen, van het enige wat ik geconstateerd heb is dat we niet meer konden aflopen. We moesten noodgedwongen al Mohamed wisselen, moesten Joran wisselen. Die zaten er doorheen, die hadden pijntjes. Dus we konden heel weinig met de wissels doen. En ja, uiteindelijk gaat het er dan om gewoon dat we stand houden. En dat hebben we gedaan tot 3-1. En uiteindelijk maak je die 4-1 nog. Maar we hadden wel een mindere fase, ja. Ik stond een beetje verbaasd over de manier van verdedigen in de eerste helft bij jullie. Veel op één lijn. Waardoor eigenlijk dat balletje eroverheen tot heel veel gevaarlijke momenten leidde. Ja, kijk, belangrijk is als je op lijn verdedigt. We wisten ook dat ze lopende mensen hadden. Dat je in ieder geval druk houdt op die steekpaas. En dat gebeurde bij die goals absoluut niet. Vandaar dat we ook onze aanvallende middenvelder gewisseld hebben voor Bright. En die pakte dat goed op. Dus gewoon een driehoekje daar staan. En daarna hebben ze niet zo heel veel kansen meer in die richting gehad. Dus dat hebben ze goed opgelost. Of hebben we goed opgelost. En de tweede helft hadden we afgesproken om meer druk naar voren te geven.
Ja, dan moet je hopen dat het 2-0 blijft en dat je de 2-1 maakt. En helaas maakten ze 3-0. Ja, dan, vanuit die, daar zijn we toch wel doorheen gevoetbald, 3-1 gemaakt. En ja, dat was veel beter. Maar ja, wij waren ook verbaasd dat ze zo ver meeliepen met hun, met hun tegenstand, directe tegenstander. Dat we af en toe met 6-7 man op lijn stonden. Ja, dan is het niet zo moeilijk om een vrije steekpaas te kunnen geven eroverheen. En, ja, precies. Ja. En wat mij bovendien ook opviel, dat was die drie wisselspelers bij jullie, die drie bankspelers, dat zijn eigenlijk basisspelers in mijn ogen, want zo speelden ze wel. Ja, maar goed, we hebben een selectie van 18, 19 man. En die jongens zitten zich te verbijten op de bank al een aantal weken. En als ze dan een kans krijgen, dan moeten ze het laten zien. En volgens mij hebben ze het wel laten zien. Dus compliment aan de jongens toe. Dat hebben ze behoorlijk laten zien. Wat valt er nog meer te zeggen? Leuk voor Benjamin Roumillon. Dat is toch wel een trademark van hem, denk ik. Even dat balletje afpakken en dan rushen. Hij had hem ook wel eigenlijk af kunnen geven, hè? Dat had ook kunnen, maar kijk, het liefst had ik Benjamin al eerder gebracht. Volgens mij staat hij ook in de buurt, of niet? Nee. Maar dat had net wat ik net al zei. Benjamin is natuurlijk wel een ideale speler voor het moment of wat er gebeurde. Hè. Dus wij kwamen achterop te zitten en dan moet je een snelle speler voorop hebben. Dus dat is ideaal. Alleen, net wat ik al zei, we raakten al twee wissels onderweg kwijt in de tweede helft. En daarom konden we hem niet eerder brengen. En uiteindelijk brengen we hem wel en dan maakt hij die goal natuurlijk heel knap. Hij heeft ook mensen bij zich lopen, maar als hij erin gaat, dan mag je daar niks over zeggen. Nee, daar mag je zeker niks over zeggen. Volgende week, jullie, Rijnvogels, tegen? Sneek, thuis. Oké, wens je daar veel succes mee en ook, ook in de verdere competitie. Ja. Bedankt dat je hier medewerker aan hebt willen verlenen. Oké. Jij ook bedankt, Roland. Ik wil nog wel even wat zeggen, want ik hoor het publiek hoor ik ook weer. En ik denk van jongens, we hebben vorige week met 5-1 gewonnen van Arkma, uitwedstrijd. Dat heeft enorm veel kracht gekost. We hebben dinsdagavond of woensdagavond tegen PEC gespeeld. Dat heeft enorm veel kracht gekost. We hebben daar weinig wisselingen in gehad in het team. En dat is ook een keuze geweest. En achteraf kun je zeggen van ja, is die wel goed of is die niet goed. Maar uiteindelijk maken we nu weer in twee wedstrijden 9 goals en 2 tegen. En ik wil het wel even voor mijn groep opnemen dat ze gewoon helemaal kapot waren en twee fantastische resultaten hebben gehaald. Prima gesproken, Roland. Okay. Dank je wel. Goed weekend. Tot nog toe nog niet heel veel speelminuten gemaakt, maar als die er dan in komt, dan kan die altijd wel voor gevaarlijke momenten zorgen. En dit was jouw momentje, Benjamin Roumillon. Ja. Ik zag dat de speler hem te ver voor zich uit tikte en dan zie ik de kans schoon natuurlijk. De weg was lang, maar ik heb hem belopen en ik heb gescoord. Dat was mijn doelstelling deze wedstrijd, het doelpuntje meepikken. Ja, je hebt hem belopen, maar zag je ook nog wel je medespelers vrijstaan? Maar, Ja, ik moet je eerlijk zeggen, ik was aan het lopen en op een gegeven moment, ik hoorde alleen mijn stappen achter me. En Benna. En ik wist dat links volgens mij stond Frankie of Maurice stond vrij. Maar ik kwam zo uit en ik dacht Verhoek zag ik open liggen. Dus dan is het schieten, weet je. Zo heb je ze toch heel vaak gemaakt ook bij Babberich? Inderdaad, zo maakte ik ze vrij vaak, ja. Snelheid en dan Verhoek en dan schieten en dan, ja, doelpuntje. Je mag het van mij nog veel vaker doen, hoor. Inderdaad, ja, ik ben rustig aan, langzamerhand ben ik fit aan het worden, weet je. Nu, vandaag, ik heb mijn hamstring helemaal niet gevoeld. En voor mij is het belangrijkste even fit blijven en 100% weer in vorm komen. En dan gaat het wel lopen voor mij. Dat is belangrijk. Hartstikke goed. Benjamin, ga zo door, jongen. Dankjewel. Bedankt. Oké.